gaan beginnen aan de tweede ronde. Dat betekent dat iedereen ongeveer 5 minuten heeft om het werk voor te dragen. Ik zie Jeroen heel erg knikken dat het niet ermee eens is. Dat is heel fijn. Ja, wat zeg, wat doe ik dan? Nogmaals, houd je wel even aan de huisregels in verband met corona. Als ook hier is dat nog even te houden. Ga vooral voor vanaf je eigen plek. Als je wil lopen naar het toilet of naar buiten omdat je gebeld wordt of geappt of weet ik veel wat. Met een coronatestuitslag bijvoorbeeld. Loop dan vooral gewoon door. En als je iets nog vindt, knip door met de vingers tijdens het gedicht en applaudisseer erna. Of zeg zo, hè? Ja, dat mag ook. Gaan we nu allemaal. En de kijkers thuis mogen dat thuis doen. En de kijkers thuis, de link naar de livestream, die werkt dus ook. Kun je terugvinden in het evenement van de voetbalclub. Maar niet een keer van de opnames teruggeven. Dat dan ook. Maar live is natuurlijk wel de race. Bij gebrek aan besef van realiteit. Sluit de deuren. Beplak de ramen met zwijgende regels. Negeer de deurbel. Doe vooral niets als er wordt geklopt. Houd mensen buiten. Blaffende honden juichen je toe. Bravo! Bravo! Doe je hoofd in een doos en je hart op slot met minstens 3 kettingen. 1 met een hangslot. 1 met een cijferslot. 1 met een combinatieslot. Houd mensen buiten! Was je handen 2 maal daags met het vuil op de vloer. De rest van je lijf met zeep onder de douche. Spoel je ogen goed uit. Spoel je ogen goed uit. Anders zie je de doffe ellende om je heen niet meer. Houd mensen buiten! Om in leven te blijven ga je op dieet. Ontbijt met karnemelk, koffie, banaan, eieren, gebakken, brood met rookwaren. Niet per se in die volgorde. Doe vooral niets als de dood je nadert, je hand wil vasthouden. Stil maar, kind. Alles wat je droomt is echt. Alles wat je droomt is waar. Alles wat je droomt is een droom. Houd dromen voor je. Houd mensen buiten. Bij gebrek aan besef van realiteit bijt je op je lip. Bijt je op je tong. Knijp in je arm zolang er maar vel te pakken is. Of doe alsof. Haal adem. Herhaling. Of doe alsof. Houd mensen buiten. Afsluiting. Dankjewel, gaan we luisteren. Ik weet niet of dat helemaal de juiste volgorde is, maar ik volg gewoon de lijst van Jeroen. Zodat mijn reclame treft als ik misgaan. Hier voor jullie vanavond voor de 2e keer en iets langer dan in de vorige ronde, Vincent Nix. Maar ook niet veel langer. Dit gedicht is getiteld Als jongen met een jongen naar de film. Wanneer je als jongen met een jongen naar de film gaat, bekruipt je te allen tijden de onvermijdelijke angst dat je wordt ingeschat als homo's. Iedere knipoog, iedere joehoe op iedere straathoek kan een aanwijzing zijn. Je houdt zijn hand en jouw handtas stevig vast. Met samengeknepen billetjes spoed je je naar je plaats. Met je cocktail met parapluutje laat je je zakken in het plusje. Je houdt allebei ostentatief je roze mondkapje op, zodat de mensen weten dat je elkaar vooral niet uitgebreid in het donker gaat zitten afzuigen.
Je laat twee lege stoelen tussen elkaar in. Je bouwt een fort van jassen, handtassen en naaldhakken. Geen hond die het nu nog in zijn stomme kop haalt om jullie te beschouwen als stel. Na afloop verlaat je samen joelend de bioscoop. Kerend en kwebbelend over de film. Wat blijft die toch mooi, hè? The Sound of Music. Wat ik je brom, Roy. We gaan beginnen aan de tweede ronde. Dat betekent dat iedereen ongeveer 5 minuten heeft om het werk voor te dragen. Ik zie Jeroen heel erg knikken dat ik de been, dus dat is heel fijn. Ja, wat zeg, wat doe ik dan? Nogmaals, houd je wel even aan de huisregels in verband met corona, als ze ook hier nog even wil houden. Draag vooral voor vanaf je eigen plek, als je wil lopen naar het toilet of naar buiten omdat je gebeld wordt of geappt of weet ik veel wat. Met een coronatestuitslag bijvoorbeeld. Loop dan vooral gewoon door. En als je iets nog vindt, knip door met de vingers tijdens het gedicht en applaudisseer erna. Of zeg zo, hè? Bravo. Dat mag ook. Hoe zit het? Gaan we nu allemaal. En de kijkers thuis mogen dat thuis doen. En de kijkers thuis, de link naar de livestream, die werkt dus ook. Kun je terugvinden in het evenement van de boekclub. Maar niet een keer van de opnames teruggeven. Dat dan ook. Maar live is natuurlijk wel de reden. Bij gebrek aan besef van realiteit. Sluit de deuren. Beplak de ramen met zwijgende regels. Negeer de deurbel. Doe vooral niets als er wordt geklopt. Houd mensen buiten. Blaffende honden juichen je toe. Bravo! Bravo! Doe je hoofd in een doos en je hart op slot met minstens 3 kettingen. 1 met een hangslot. 1 met een cijferslot. 1 met een combinatieslot. Houd mensen buiten! Was je handen 2 maal daags met het vuil op de vloer. De rest van je lijf met zeep onder de douche. Spoel je ogen goed uit. Spoel je ogen goed uit. Anders zie je de doffe ellende om je heen niet meer. Houd mensen buiten! Om in leven te blijven ga je op dieet. Ontbijt met karnemelk, koffie, banaan, eieren, gebakken, brood met rookwaren. Niet per se in die volgorde. Doe vooral niets als de dood je nadert, je hand wil vasthouden. Stil maar, kind. Alles wat je droomt is echt. Alles wat je droomt is waar. Alles wat je droomt is een droom. Houd dromen voor je. Houd mensen buiten. Bij gebrek aan besef van realiteit bijt je op je lip. Bijt je op je tong. Knijp in je arm zolang er maar vel te pakken is. Of doe alsof. Haal adem. Herhaling. Of doe alsof. Houd mensen buiten. Afsluiting. Dankjewel. Gaan we luisteren. Ik weet niet of het helemaal de juiste volgorde is, maar ik luister. Ik volg gewoon de lijst van Jeroen. Zodat mijn reclame treft als het misgaat. Hier voor jullie vanavond voor de 2e keer en iets langer dan in de voorstelronde, Vincent Nix. Maar ook niet veel langer. Dit gedicht is getiteld Als jongen met een jongen naar de film. Wanneer je als jongen met een jongen
naar de film gaat, bekruipt je te alle tijden de onvermijdelijke angst dat je wordt ingeschat als homo's. Iedere knipoog, iedere joehoe op iedere straathoek kan een aanwijzing zijn. Je houdt zijn hand en jouw handtas stevig vast. Met samengeknepen billetjes spoed je je naar je plaats. Met je cocktail met parapluutje laat je je zakken in het plusje. Je houdt allebei ostentatief je roze mondkapje op, zodat de mensen weten dat je elkaar vooral niet uitgebreid in het donker gaat zitten afzuigen. Je laat twee lege stoelen tussen elkaar in. Je bouwt een fort van jassen, handtassen en naaldhakken. Geen hond die het nu nog in zijn stomme kop haalt om jullie te beschouwen als stel. Na afloop verlaat je samen joelend de bioscoop. Kerend en kwebbelend over de film. Wat blijft die toch mooi, hè? The Sound of Music. Wat ik je brom, Roy. Geen krant openslaan of de tentakels van het virus strekken zich naar je uit, klaar om je bij de keel te grijpen. De statistieken staatjes dansen voor je ogen en het lijkt alsof de pleuris is uitgebroken. Op de boot hangen de maskers onder de kin. Men koestert zich in een radioactieve zon. Een enkeling dwelt de vloer met de krant aan. Het leven gaat door. De huisbaas informeert naar de stand van zaken in mijn land. Zijn blaffende hond houdt het virus op afstand. Vandaag alweer 200 nieuwe besmettingen erbij, verzucht hij. Maar er storten geen huizen in en de zee schittert als een lichtbak in gewild bange tijden. Soms willen we de rampspoed over ons afroepen, maar vandaag luisteren we naar het klotsen van wijn en water, beklimmen met zeemansbenen de trapsgewijze straten, kauwen op de tentakels van een octopus. O Irma, ik weet ineens niet meer of jij wel zo te benijden bent. Je bent nog steeds de stille klankkast van de premier. Door jouw handen is hij de vader van het land die zegt dat we rustig kunnen gaan slapen als we ons braaf aan de regels houden. Dat is nogal een verantwoordelijkheid, want Irma, jij bent het menselijke gezicht en biedt tegenwicht aan het veelkoppige virusmonster. Je kunt je geen foutje, geen steekje in de keel veroorloven. En toen gebeurde het toch. Je hoestte zomaar in de hand, want anders zou je qua snelheid vier zinnen op de premier achterlopen. Natuurlijk baal je ervan dat het niet onopgemerkt is gebleven. Je hoopt vurig dat iedereen het morgen is vergeten. Oh, Irma, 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 wees maar niet bang. Jouw gunfactor is astronomisch. Jij bent de publiekslieveling, maar ga niet weer in de fout. Ze trekken je omver en laten je verkruimeld falen. En daarom als troost voor Irma deze ballade van de vloeibaarheid. Ik wil alles in kannen en kruiken. Het onderste uit de fles, karaffen slurpen, kurken laten knallen. Laat het vergif door geluksaderen sproeien. Ik wil ruisen, razen, stromen, vloeien, knoeien, lekker spetteren. De scherven van het bestaan verzachten. Verdroogde rozen besprenkelen. Ingeblikte waarheden verdunnen. De lelijkheid der dingen camoufleren. Alle treurnis door het afvoerputje. We laten de tafel van verdriet schitteren tot het tranen trekkend is wat er blinkt.
We verlossen de ramen van helder zicht en beginnen met het troebele lijf van morsig leven. We stellen het protocol van de zelfkant op, planten een roos van verrotting tussen de tanden en bergen de degelijkheid in ordners op. Nooit meer dorst is ons mantra, verdrinking een genadevolle dood. Gedenk vloeibaar te zijn. We zullen gutsen, drijven, kolken, tranen, druipen, spuiten, wateren, kletteren en klateren tot we opgedroogd zijn of uitgewrongen door de kater. Ik weet toevallig dat je ook een hele lange dag maakt, dus ik snap het wel. Maar als je dus toch nog een beetje energie hebt in je lijf, dan gaan wij daarnaar luisteren. En terwijl hij zoekt, mag ik een applaus van Mark Bonicena. Als ik poëzie zoek en het mooiste woord intik in de Google zoekbalk, zie ik dichter. Toon Hermans, zijn eerste zal van mij zijn laatste mogen zijn. Ja, maar ik wil zelfkennis. Dat is zelfs een titel. Oh, nee, maar daar heb ik een slokje dan, jongen. Helemaal zenuwachtig nou. Mark Bonicena. Zelfkennis. Het is waar. Ik vertel veel gelijkenis met mijn lul. Zit er ook al niet echt in, zo stond eigenwijs kan ik zeggen. Soms praat ik wel eens met consumptie, spets achterlatend in het gezicht van mijn gesprekspartner. Te pas en te onpas duik ik op zonder schaamte en verneuk ik mijn relaties. Maar gelukkig ben ik wel altijd heel erg vriendelijk tegen de meisjes. Als een 11 jaar zie ik nu Thomas Akda voorbij joggen. In de Haarlemmerstraat. Daar woont hij even verderop. Gaat het verder niet om. Hij is altijd vet chagrijnig. Ik heb alleen zijn woord met hem gewisseld. En hij wil al 11 jaar afvallen. Hij jogt niet voor zijn plezier, maar om af te vallen. En vet chagrijnig. Hij wil ook vooral niet aangesproken worden, want dan voelt hij zich zo'n BN'er. Het is wel een leuke kerel. Sprak hem net aan, bij de uithijgen, ik gefietst, met een gin tonic, hij dik. Hij zegt, jij moet je nu wel heel goed voelen, anders doe ik je wat. Hashtag, haar besteed. Toen confronteerde ik Thomas Akda met dit verhaal. En zijn reactie was: ik zoek niet. En zeker niet door die drukke Haarlemmerstraat. Ik ben 22 kilo afgevallen. Ik vind het onaardig sowieso voor iemand uit je duim te zuigen. Of je het een gewicht mag noemen. Categorie humoristische dichters valt de volgende dichter daar ook wel onder.
zoals ik hem heb ervaren. Maar hij is hier vanavond en ook speciaal voor jullie. Mag een applaus voor Erwin van Dijker. Stand where you will. Eigenlijk had ik in antiquariaat moeten zitten. Eigenlijk ben ik een fossiel in een kastje in Naturalis. Eigenlijk ben ik de juffrouw onder het bordje stilte AUB. Eigenlijk heb ik plankenkoorts. Eigenlijk stotter ik altijd. Eigenlijk heb ik geen stopwoordjes. Eigenlijk ben ik een boek dat verkeerd is weggezet onder een verkeerde code achterstevoren in de kaartcatalogus. Eigenlijk ben ik de vergeten bundel, gepasseerd door betere poëten. Eigenlijk ben ik te laat begonnen. Behoor niet tot een clubje of een stroming. Eindelijk omarm ik de kassa waarnaast ik lig als een weggeef exemplaar. Ben gestrand. Eindelijk vind ik rust als ik in een ranch ben aanbeland. Nou, daar gaat mijn introductie van Erwin. Dat is heel fijn. Dankjewel. Maar was wel wat. De volgende dichter heeft zich via mail aangemeld, begreep ik van de roep. En ik hoor hem in ieder geval voor het eerst, of althans vanavond voor de tweede keer nu. Maar het smaakt naar meer, dus ik ben heel benieuwd. Mag ik een applaus voor Lennart Wildeboer? Doei! Alles is één, heet hij. Ik kan niet maken of breken wat ik zie. De totale controle ontbreekt. Er is geen regie. Alles omvat mij en ik omvat alles. Het is niet recht, niet krom, het is constant in verandering. Geest en tijd, massa en structuur, samenstelling van zaken vervagen op den duur. Hersenen breken op lastige vragen, slaan op mijn pan in, veroorzaken gapende gaten. Alles laat los en gaat op in elkaar. Alles is één, niets is meer waar. Fuck, wat is het leven toch raar. Langzaam maar gestaag, keer ik weer terug. Deeltje voor deeltje sla ik de brug naar de realiteit. En kom met mijn benen terecht op de grond, die ik eerst niet meer kon vernemen. De roes laat me los en ik bedaar. Voel weer mijn lichaam van tenen tot haar. De realisatie van wereldse dromen geven mij geruststelling. De dood is al lang gekomen. So blind.